Ik heb begrepen dat ik een beetje hard moet praten. Het zou heel fijn zijn, ja. Want ik ben een beetje doof. Ja, ja. En dat is plotseling gekomen. Hè? Dat is plotseling gekomen en dat heet een OPD. Een onverklaarbare plotselinge doofheid. Ik werd op een ochtend wakker en hoorde niks meer. Paniek! Ja. Paniek, dat kun je niet voorstellen. Je hoort niks meer. Nou ja, meteen dokter, KNO, uiteindelijk... ze weten niet wat het is, want anders dan heet het geen onverklaarbaar. Maar ik ben onder de prednison gestopt in de hoop dat het bacterieel is. Want dat sla je daarmee dood. En als het viraal is, kun je er toch niks aan doen. En het kan ook van allerhande andere dingen komen. Maar het is zich geleidelijk een beetje gaan herstellen. En ik ben nu op het niveau waarop we nu zijn. En daar zullen we het mee moeten doen, Klaas. Ja. Beter wordt het niet. Ik wil toch nog even terug naar de oren. Oh, dat oor, dat is een ramp, joh. Ja. Ja, als je niet meer hoort. Dit hoor ik gelukkig nog wel, want ik kan nou een beetje lip lezen. Dat ben ik aan het leren. Dus, nee. Maar dat is toch niet te relativeren als opeens je gehoor wegvalt? Dat is, ja, maar dan ga je bij jezelf zeggen, nou ja, god, er blijft nog zoveel over, joh. Vanavond, dan ga ik een lekker boek lezen. En ik neem ook een reepje van die heerlijke, lekkere, pure chocola. Ga ik ook van genieten. En dan zou ik eigenlijk een stuk van Bach willen opzetten. Kan niet meer. Ja, dat kan ik wel. Maar ik hoor niks meer. Nee. Van Bach, Beethoven en Brahms, die zijn voorgoed weg. Daar kan ik niet meer van genieten. Want dat is gekras uit de loudspeakers. Dus dat hoor ik niet meer. Dat is afscheid. Dat is afscheid. Dat is voorgoed weg. Ik was een fervent concertganger met mijn dierbare overleden Hans. Gingen wij naar de concerten in Tivoli, in Vredenburg. Geweldige muziekliefhebber. Daar heb ik jaren... Nou, daar heb ik afscheid van moeten nemen, jongens. Wil ik nog naar dit gekras waarvan ik niet meer snap wat dat allemaal is? Ik hoor het ritme nog wel, maar ik hoor de melodie niet meer. Voorbij, voorbij. Afscheid,